26e editie van de paardenmarathon Green Wouterwouden. En dan zo door de hindernis 11 gaan. Dat is zwaar. Die brug neer. Dus geef nog even een applaus mee, dames en heren. Dan rijdt een groep van hem mee, Rianne. Maar Gerda gaat ook hier keurig door de hindernis. En dat betekent poortje F gaat en dat is op naar de finish, dus geef ze een applaus mee. En het is Lucas Rijns. De man uit de Moenijn. Hoyte Hamstra. Altijd trouw achterop als Roem. De man uit Blijen. We zijn die fans gezapen. Laat je eens even horen. Waar gaat hij? Cornelis van der Wal. Burgum komt hij vandaan. Die houdt de zaak voor. Samen in evenwicht. De kanonnen van Catebra. Cornelis van der Wal. En we zijn die fans van Cornelis. Ja, laat je horen. Natuurlijk. 4 keer waren zij kampioen op rij hier in Dries en Waterswaard. Dit zijn de kanonnen op de baan. Met twee Welsponies, Wally en Shadow, Danielle Goetouw en Linda van Tuin. En nu vandaag ten. Let jongens, ten Bruis heel goed. Heel goed. Met 4 span pony, setups. Maar nu ingeruid voor deze wels. Hier is Pamela Schraal uit Emmeloord. Zij komt hier al jaren rijden en probeert het ook door de linten. De combinatie, maar ook de derde combinatie die voor de linten weigert. Niet meer door de linten, dat is een alternatief. Dan gaat ze buiten. Pieter de Jong uit Driesem in volle galop de hindernis hierin bij Viking Swift. Hij probeert het gewoon nog een keer. En ook dat gaat weer zonder problemen. En dit is altijd een spektakel. 4 van die grote Friesen voor elkaar. Kijk eens, prachtig mooi gezicht. Achter op de elkaar staan Elke en Jan-Peter. En zoals ik al zei, 4 Friese, Arabo-Friesen voor elkaar. Thomas, Aert, Seert en Sjolling. Hij rijdt al jaren en jaren mee. En het zou toch heel mooi zijn dat hij ook een keer nummer 1 achter zijn naam kan schrijven. En dan gaat hij in ieder geval zijn best voor doen. Tot nu toe gaat het in deze hindernis in ieder geval heel goed.